Ja, ik ben heidworden en daarom heb ik natuurlijk even papa verlof en daarom had ik even net vlogt. We gaan even bezig met mijn gezinnetje, het nieuwe gelok alweer. Dat is prachtig en ja, destijds vorige week had Darsjan Boerenman me vervangen. Hartstikke bedankt voor die gastvlog Darsjan. En daarvoor natuurlijk wie is een goede vriend, of mijn goede vriend, jij goede vriend, waar is een goede vriend ik maar. Hey Marlies! Bart, hè, die had de boel vervangen. Weer hartstikke leuk man. Zo, even zien. Nou. Bedankt voor het vloggen, Bart. Oh, lekker. Hier. Maar kan ik het nou gewoon zeggen, meisje of net? Dat weet ik niet, dat denk ik wel toch? Ja? Nou, Darsjan mocht nog in de buurt wezen, dan best vanzelfs ik van harte welkom een biertje te drinken. Oh. Wat gebeurt er, joh? De capsule geopend. De capsule is geopend. Gadverdamme. Wat nou? Ik druk nog op. Nou, ja. Ik weet het niet, jongens. Nou kan ik het zijn zitten? Ja, wel nee. Hey. Shame. Ja, er zit wel iets. Het is wel een beetje Guinness uit, dat is wel Guinness IPA natuurlijk. Hè? Sure. Oh. Ja, maar ja, het is een beetje, die zie je ook zo'n cremige schuimkraag. Nou, meisjes, dus hartstikke bedankt voor de gastvloggers. En dan gaan we nog verder met de nijvlog. Geweldig. Hey, leuke shows naar de Friese vlogger, hè? Dat is helemaal niet. Ja, mijn vriendin, Susanne, die moest dus bevallen. Dat is gebeurd. Nou, dat 12 weken in. Dus ik ben nu heid en mem van een prachtige zoon. Dat is fantastisch. Ik ga geen sliepeloze nachten, ik leef nog steeds. Ik ga geen hel op aarde. Nee, het leven is gewoon trouw en we hebben gewoon een prachtige zoon en dat is fantastisch. Maar ja, zij laat iets meer van, oh, dat is ik wel, hey, wat had ik in het trouwens? Geweldig. Er is nou een ophelje en dat is Friso Visser. En Friso Visser is echt een beetje vloggen. Een beetje, nou, hij is gewoon ook vloggen, maar hier is een oude vlogger, eigenlijk van papa vloggen. Rekker, waar sta je? Ik sta hier bij de NHL inderdaad voor het parkeerplekje. Weet je wel waar die bus ook altijd stoppen? Waar die bus ook altijd stoppen. Ja, top. Dan loop ik Ford Fiesta, ja? een Ford Fiesta. Maar ik ben heel benieuwd, wat vind je hem van, wat vind je hem van papa vlogs? Is dat iets? Is het leuk geweest om te zien? Oh, bliksem, maar dan denken. Nou, ik heb even Friso vrij, wat hij er nou leuk om vindt om hoe zijn band te vloggen. Wat is die gast? Darkness imprisoned me under the sea. Absolute horror, how can I live? How can I die? Hoppakee. Er zitten ook wat van die meisjes, die zitten dan in de auto. Als van die meisjes in de auto gaan heel op in de muziek. Be up the diamond. Ah, my name is... Dat ik zelfs ik wel eens en dan shock was meesten die dan echt opgaan in de muziek. At least that's what people say. We used to be mad. I was thinking that I could be. En ik van wat een idioot, wat een patat. Wat een realiseer ik me op het moment dat ik het nog zelf doe. Dat ik zelf zeg, krijg zo'n idioot. Geweldig. Nou. Hey, oh, papa vloggen. Ja, ik zei het al, hè? Papa vloggen. Ja. Niet? Ja, wel. Ik ben een van de eerlijkste ouders van Nederland. Oh, de eerlijkste ouders. Ja. Je houdt niks achter. Nee, dus Op internet. vraag alles maar. Vraag alles maar, joh, wat je wil weten over het vaderschap. Nou ja, nee, ik heb niet zoveel vragen. Nee, hè? Je wilt niet over kinderen hebben, hè? Nee, dat is nee, niet. dat is wel. Dat zei ik zelf ook al tegen mijn volgers. Ja? Van, maar ja, het is helemaal niet. Ja, is het interessant? Is het leuk? Hangt vanaf wat voor doelgroep je hebt. Maar- je kan het, dit is een vraag van jou aan je vloggers. Ja. Nee, ja, mijn volgers. Zei ik vloggers? Van jou aan je vloggers. Ja. Nee, ja, mijn volgers. Zei ik vloggers? Vloggers. Ja. Nee, ja, mijn volgers. Zei ik vloggers? Vloggers. Ja. Nee, ja, mijn volgers. Zei ik vloggers?
Ik bedoel volgers. Maar vind je dat deze man meer over zijn kind en vrouw moet vloggen, ja of nee? Laat het hier achter in de comments. Wauw, maar hoe ervaar je het zelf dan? Jij bent aan het vloggen over je kroop. Nou, ja, het is wel interessant. Het is best wel interessant. Wat film je wel, wat film je niet. Nou goed, als je zelf de eerlijkste ouders van Nederland noemt, dan moet je natuurlijk alles filmen. Ja, maar dat is natuurlijk best wel heftig soms hoor. En je filmt ook de ruzies thuis. Ik zag het laatst, ja. Ik zag inderdaad aan het begin van de vlog had u het zo, en dan had hij toch echt even gedacht van, oh, nee, dat is echt wel upfront, weet je wel. Echt mond, hoor. Ja. Dat laat je dan ook zien, dat vind ik wel, ja, dat vind ik wel, ik weet ook niet sowieso nog niet of ik mijn kind wel eigenlijk wel zo wil laten zien in vlogs of zo. Hij kan ook niet kiezen, weet je wel. Nee, maar weet je wat het is? We gaan er nu vanuit dat kinderen het stom vinden dat als jij later over hun hebt gevlogd. Ja. Maar misschien zeggen ze later wel, Shit. papa, Ja. of hij. Heid, hè? Heid. Waarom heb je nooit door mij gevlogd? Nee, was ik niet belangrijk genoeg. Kan Precies. ik ook nog, hè? Zo'n ware kwam ik in. Ja, hoe krijg je dat weer? Ja. Maar ik heb ooit een wijze oude man heeft me ooit verteld, je doet het toch niet goed. Geweldig. Hello. Hi. Who are you? Who are you? I'm Dorian. Oh, And how are you? yeah, I'm fine. Yeah? Yeah. Okay. What are you doing here, Dorian? Now I'm fixing this web page. Yes. Developing, so designing and Where are you from? Spain. I'm Polish, but Polish? I'm from Spain. Yeah, I'm Polish people. What is nicer, Spain or Poland? Spain. Yes? Oh, why? Yeah? Hoppakee. Hoppakee, Gaza. So, We say in Friesland, we say Gaza. okay. Gaza. Gaza, yeah, can you say it, Gaza? Gaza? Yeah, Gaza. Gaza? Gaza. Gaza, ja, okay. Ja, wie beschik je meer wat Friese woorden te leren? Ik heb hem al leerd. If you say goodbye, what do you say in Friesland? Beste? Ja, was dit? Beste. Ja, beste. Ja. Beste. Wat even wat film je bij de blokken sport. Dan begreep ik hier niet dat er al vogels hier. Ik ken niet al vogels, maar zij boksen met vogels hier. Dus de biodiversiteit in Friesland en achteruit. Dat die wel een oren wat boksendel zetten. Dan is het of gaan we nog vogels in de provincie. Dat is jij. Oh, wat fijn dit. Heerlijk. Ik kan hier wel staan. Ja, ga weer. Hoge king, wat staat gescheed. Nou ja, om een lang verhaal kwart te maken. Ik ben weer om en ik vlog hopelijk elke week weer. Dus ja, voor het leuk filmpje dan toe omheen. Was meer zien. Abonneer dan op de Frieske Vlogger. Haha. Hey, anders ga je even dwars doen dat ik even met Bart aan het praten ben. Gewoon je afkondiging doen. Ja, nou ja. Nog maar een keer. Wat gaat dan? Hoezo? Hoe bedoel je? Nu gewoon nog een keer? Ja? Oké. Nou. Dus ja, voor het leuk filmpje dan toe omheen. Voor het meer zien, abonneer dan op de Frieske Vlogger. Dat kun je onderleren. Ja. Geweldig.